Welkom bij de Chill Checked Challenge. Achter mij, Noord-Eerst-Friesland. Prachtig. Er zijn een soort squallen en een paar van deze squallen die zullen mij dan deze challenge. En de challenge is, maak je het woord chill van het levend alfabet en dan is zo snel mogelijk het hier. We beginnen op de tijdsstream in Halvert en we beginnen het woord chill marching. We beginnen bij verskaterskwallen en die maakt zo snel mogelijk het woord chill marching in een levend alfabet. Dus, ben je er klaar voor tijdsstream? Ja! Oké, en dan gaat de tijd nou in! Ja! Go, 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 go! Kom op! Ja, en de stip, ja, de L, ja, L! Is er klaar? En stop de tijd! Nou, de tijdenstream had het vaak ook gekregen om het woord chill helemaal in het levend alfabet deel te lezen op het groen. Het is slaggen en de tijd is 1 minuut en 9 seconden. Hoi. We zijn nu in Blija bij CBS de Ikker en ik ben er klaar voor om het woord chill te maken met het levend alfabet. Ben je er klaar voor? Ja? Oké, dan gaat de tijd nou in. Kom maar. 2, ja, 7 keer. Kom op de S, uitroepteken. Dit is een uitroepteken. En ben je er klaar voor? Stop het daar. Belangrijk. En de tijd is echt magistraal, want ze had het red in 48 seconden. Nou, we zijn hier verder bij Opstreek en deze band had er ontzettend volle zin in. En ben je er klaar voor? Ja! Oké, dan gaat de tijd nou in. Come on! Ja! Ja, J! De L, stop hier! Zullen we een foto maken met een cirkel voor het lezen? 1, 2, 3, Dat is ja werkelijk ongelooflijk, want Opstreek hier in 5 had een super snelle tijdel zetten van 20 seconden! Ja! Woe! 3, 2, 1, go! Ja, good day! Ja, kom op! Go! De L! Dat is een tijd van 41 seconden! Ja! Hey ho! Halm, ja, Halm, het fundament. Ben je er klaar voor? Ja! Oké, dan je de tijd nou in. Hoppa! Oké! Je maakt het. Alles krijgen met deze snelle tijd. Want het is 22 seconden. Hey, wat is dit? 22 seconden. Ja! Woe! Ja! Dat weer maar weer, de Chill Checked Challenge. Hier in het prachtige Noord-Eerst-Friesland. Een soort teamworkactie en een soort levend alfabettalent. Maar ja, je wil vanzelfs weten, waar gaat er nou maar die 100 pompjes naar huis? Want waar heeft de snelste tijd? Nou, de snelste tijd is zo'n 20 seconden. En die is ophellen op streek in verder. Dus, gefeliciteerd!